Goedenavond, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. We hebben een bomvolle show vandaag. We gaan het hebben over Rutte, de NAVO, de Nederlandse vlag en Acta en de Munnik zijn te gast. Hallo. Van hier, zo, hier. Oké, maar eerst even dit. Over precies 2 weken mogen we stemmen. Dus we gaan weer lekker rondjes draaien. Het is tijd voor... Lubachs campagnecarousel, want Den Haag is een draaimolen, de politiek is een kermis en ik ben een draaiend theekopje. Oei. Goed, we beginnen met het CDA. Ik hoorde namelijk dat er gisteren een spandoek van die partij is vernield. En dat is toch triest? Wie doet dit nou? Kennelijk zijn we in dit land al zo diep gezonken dat... Wat? Oh. Oké. Het was gewoon weer de knokploeg van Caroline. Oké, prima. Nou, CDA-lijsttrekker Henry Bontebal die was te gast bij RTL Tonight. En die werd ook gesloopt, maar dan door Gijs Rademaker. Ik heb mensen gevraagd, goh, dit is Bontebals eerste echt grote debat. Jullie hebben hem gezien, hoe vonden jullie dat hij het deed? Nou, dan zie je een aantal woorden die mensen noemen. En dan zie je onmiddellijk zenuwen onzeker. Ja, jeetje. Zenuwen, onzeker. Ik zie ook nog saai en niet scherp genoeg. Maar goed nieuws voor Bontebal. Kijk, gelukkig staat er ook, viel niet op. Dus niemand heeft het gemerkt. Dan de VVD. Verslaggever Jair Verwerda ging langs op het kantoor van Erik van den Burg. Op zich is het dan wel ander campagne-nieuws. Want we hoorden dadelijk bij de slimste mens dat hij een smurfenverzameling heeft, meneer Van den Burg. Ja, hier heb ik er een paar staan. Ja, heel leuk, smurfenpoppetjes. Maar ik zag vooral die foto daarachter. Ik dacht, waar ken ik die ook alweer van? Maar ja, kijk, Van den Burg staat natuurlijk op duizenden foto's. Dus ik ben keihard gaan zoeken naar iemand die voor mij al die foto's kon checken. En wat blijkt, het is deze foto, gemaakt op de dag van de val van kabinet Rutte 4. Van den Burg was staatssecretaris van Asiel en hij was in tranen omdat zijn eigen partij het kabinet had laten vallen en hij zijn werk met de spreidingswet en zo niet kon afmaken. En daarna maakte het volgende kabinet ook nog eens al zijn harde werk ongedaan. En van dat moment heeft hij dus een foto op zijn werkkamer staan. Het pijnlijkste moment uit zijn carrière ingelijst. Heeft hij dat zelf gedaan of was het een cadeautje? Het zou wel echt een ziek cadeautje zijn, toch? Verrassing, het moment dat al je werk voor niets was in een lijstje. Ik zou hier echt 1000 vragen over hebben. Maar goed, ja, hier smurfen. Ook leuk natuurlijk. Nou, Editie NL dan. Die gaan nog steeds elke avond naar de snackbar met een lijsttrekker. Of lijstsnacker. Gisteren was dat Esther Ouwehand van de Partij voor de Dieren. En de interviewer die was vooral bezig met wat hij mocht eten. Er zijn natuurlijk ook mensen die zeggen... Esther Ouwehand wil onze gehaktbal afbakken. Stel, ik zou hier een frikandel zitten te eten. Wat zou u daarvan vinden? Dat moet jij zelf weten. Dat is wel echt zo? Ja, dat moet je wel zelf weten. En van die vitrine, daar denkt u ook niet... wat is dit voor snackbar? En als dat dan gebeurt... dan zou dat gehaktballetje nog steeds wel kunnen. Jezus man, bestel gewoon een gehaktbal! En als ik nou 10 kilo spareribs opvreet, is het dan oké? Ja, moet je zelf weten. En als ik me nu insmeer met kalfsragout, mag dat ook? Als jij dat wil, ja. En wat als ik nou hier voor je neus een heel lief biggetje slacht... en dan in die big kruip om daar een broodje zwaar met te gaan in zitten eten? Mag dat? Nou, dat vind ik wel een beetje... Zie je wel, je mag ook niks meer van die woke vegans. Oké, bij het programma Kassa hebben ze ook een leuk concept bedacht voor de lijsttrekkers. Namelijk samen boodschappen doen. Wij eten taak koriander. Ook lekker boodschappen aan doen? Ja, zeker. Ja, dus de betere small talk, hè? Aan iemand in de supermarkt vragen of hij boodschappen aan het doen is. Ja. En Rob Jetten stopte ook niet, hè? Ook lekker aan het zelfscannen, ja? Ook lekker je pincode aan het intoetsen, ja? Rij jij nu ook de parkeerplaats af, of niet? Hey. Maar trouwens, hoorde je dat ook? Wat ging Joost Eerdmans nou eten? Wij eten taak koriander. Wat? Ta koriander? Wat is een ta? Of zegt hij taco koriander? Of taart koriander? Wat? Wij eten taak koriander. Nou, hij zegt echt ta koriander. Wat raar. Ik eet mijn ta altijd met peterselie. Ik ben gek op ta. Of ik maak de verrassingsvariant. Tada. Joost Eerdmans die was gisteren ook nog ergens anders te zien. Want Nieuwsuur doet de komende weken interviews met lijsttrekkers. En Eerdmans mocht deze keer als eerstmans. En ze gaan daar wat verder dan alleen patat eten en boodschappen doen.
We hebben uw programma ondersteboven gekeerd. Ja. We hebben gekeken wat u in het verleden deed, wat u bij het CPB heeft ingeleverd. Kortom, wie u politiek bent. Ja, Nieuwsuur gaat diep. We hebben uw belastingaangifte nagerekend, uw zwemdiploma's gecheckt en uw taak koriander geproefd. Maar Nieuwsuur had iets ontdekt over de informatie die JA21 heeft aangeleverd aan het Centraal Planbureau, het CPB. Jij hebt je verdiept in de manier waarop JA21 zich heeft gepresenteerd bij dat CPB. Ja. Wat blijkt? Nou, dat is wel opvallend omdat daar grote verschillen zitten in tussen wat de partij belooft en wat ze uiteindelijk tegen het CPB hebben gezegd wat ze gaan doen. Ja, ik heb zelf ook wel eens dat ik iets anders doe dan wat ik tegen het CPB heb gezegd. Maar als politicus is dat wel veel erger, echt. Want kiezers baseren hun stem op het JA21-verkiezingsprogramma. Dus dan moet dat wel hetzelfde zijn als de informatie die ze aan het CPB geven. Wat zegt Eertmans daar zelf over? Kijk, de CPB-regeling is openbaar. We hebben er nu ook een discussie over. Mensen weten wat de keuzes zijn. Mensen kunnen het ook prima vergelijken met ons verkiezingsprogramma. Wacht, mensen kunnen dat zelf prima vergelijken. Dus dan moeten kiezers het JA21-programma gaan lezen en wat JA21 heeft ingediend bij het CPB. En dan een soort zoek de verschillen gaan spelen. En dan gokken welk plan Eertmans echt gaat uitvoeren. Want het zijn best wel grote verschillen. Hier moet je kijken. In het verkiezingsprogramma van JA21 staat bijvoorbeeld dat de winstbelasting voor ondernemers 20% wordt. Maar tegen het CPB zeiden ze 22%. Dat scheelt miljarden. Ander ding, vliegbelasting. Volgens hun verkiezingsprogramma willen ze de vliegbelasting afschaffen. Dus dan denkt de achterban, yes, lekker goedkoop vliegen. Maar in hun begroting bij het CPB willen ze die vliegbelasting behouden. En in hun partijprogramma staat niks over de pensioenleeftijd. Maar tegen het CPB zeggen ze dat ze hem willen verhogen. Dus jij leest het JA21-programma en jij denkt, ik ga op JA21 stemmen, want dan betaal ik weinig winstbelasting en dan kan ik op mijn 67ste lekker stoppen met werken en goedkoop vliegen naar Benidorm. Maar in de praktijk zit je dan gewoon nog een paar jaar met een nekhernia onder een systeemplafond extra winstbelasting te betalen. Dus, wat is de les als Joost Eertmans dit zegt? Wij eten taak koriander. Dan betekent dat uiteindelijk niks. Want hij kookt waarschijnlijk toch iets heel anders. En dit was...